Goeie. De vereniging weer stekken rekken. Ah, toch de wien. Weet je wel? Toch de wien. Ja, dat soort woord verraden wij denk ik, maar. Ja. En toen de wien. En ja, skierfrost er wat je noemen. Dus je wien al even dwaande. Ja, ik kom al dagen wel bij de skip. Maar nu weer ze komen te zeggen dat er in je vers zit in gas. Dat denk ik, maak ik voor niemand in heen. Die zijn wel los. Ja. Maar ja, als het een particulier is, dan is het blij dat het mooi uit CMC. Want vaak liezen ze gewoon terug. Hè? Ja. En vertel dat ze wat in angst komen, dan kan ze geen sleerrijd zien. En dan ben je het verzoeken de vaakst. Ja. Je bent een skipperboer? Ja. Ja, en daarin gewoond en achterhuis erin gewoond. Oh. Ja. Dus je hebt nogal wat. Ja, ik ben meer dan 100. Ja, hè? Ja. Ben nou ook drukke dagen voor jou? Nee. Nou net. Dat wordt maart, heel maart ongeveer, dan ben je te lang niet. Dan gaat het los. Ja. En dan ben je nachts een beetje warm voor jezelf. Maar het maakt ook gewoon. Je moet er wanneer op wachten voor ze weer nee krijgen. En je bent altijd al boer geweest? Ja. Ik ben zien niet alleen ben ik ophouden van melken. En je ook hier wel met de skip terug? Ja, zolang ik het dwang kan wel vanzelf. Ja. Je moet daar wat bij doen. Word je niet achter de geranium zetten, hè? Ja, dat moet ik net, hè? Nee. Zo, ik haal een weg dat ik goed net meer van het leven uiteindelijk. Het is, ja, dan is het hobby vanzelf. Als ik alles rekening dan kan ik het misschien beter voortdoen. En gewoon verkeerd. Maar ja, als je zit op de bank staat, bedeed ik niet met mij, hè? Nee. Ben je druk? Ja. Ja, je zult nog. Hebben we laatst een bericht gekregen. Je zult wordt veroordeeld ook. Oké. Van Katterbaan naar Tweezel daar. Ja, misschien ook nog door die centrale oorzaak, hè? Ja. Ik zal hem wel centen hoe wijzen mij rekenen. Ja, zo is het. Jo, klein hè? Ja, nog een duik hier. Ja, extra. Hoi. Hoi.